De laatste wens van de 104-jarige vrouw van Arem ging in vervulling. Ze is slim ziek en haast heel blien. Alleen daarbij inwiete sniek en vrouw van Arem nog wat zien. Haar verzwargers hingen daarom betocht om naar een skihal te gaan. Dat was de eerste gedachte, maar het dichtstbijzijnde was Amsterdam. Ja, dat kan gewoon echt niet meer, dat is te ver weg. Dus uit nood heb ik maar de brandweer gebeld. Nou, die wilde ons graag helpen, gelukkig. Nou, je ziet echt de ogen die gaan open. Ze glinstert, ze kijkt omhoog. Terwijl de rest van de week zit ze heel stil eigenlijk. En schitterend en oh en ah. En dit is toch geweldig. En ja, er kwamen allemaal leuke uitroepen van haar uit. Heel geweldig, ja. Dit is een speciale situatie. Dit verzoek krijgen ik net vaak. Maar om toch een stukje maatschappelijke betrokkenheid, om daar wat aan te doen. En een stukje lokaal voor onze eigen blusgroepen. Hebben we zijn van, je moet we sowieso onze medewerking aan verlenen. En ja, ik krijg er ook een brok van u, Mikkel, ja, dat ik dit al is van sjoch. Voor alle orenbewenners weer een spektakel.